Hoi, ik ben Joy en superleuk dat je erbij bent om samen met mij deze workout te doen. En deze keer niet alleen samen met mij, maar ook samen met Cheryl. Hoi allemaal, ik ben Cheryl van Cheryl's Wilde Workout en ik upload iedere week nieuwe workout video's, maar dan in het Engels. Dus mocht je het een keer leuk vinden om mee te doen, kom zeker een keer langs en doe mee. Het leuke aan Cheryl is naast dat haar workouts in het Engels zijn, is dat zij wat minder praat tijdens de workout en de oefeningen uitlegt tijdens de breaks. Dus ben je mijn gebrabbel tijdens de hele workout een beetje zat en wil je een keer echt focussen op de workout en op jezelf, doe dan zeker een workout mee bij Cheryl. Deze keer gaan wij samen een partner workout doen, maar die kan je natuurlijk ook alleen doen. Ben je er klaar voor? Let's go! Oké, we gaan in 3 rondes van 6 minuten werken. En doe je deze workout nou in je eentje, zorg dan dat je of alleen mij of alleen Cheryl volgt. Je eerste oefening wordt een back-to-back squat. Ellebogen in elkaar, ruggen tegen elkaar. Voeten iets breder dan je schouders. Je leunt goed tegen elkaar aan. En hier vandaan ga je naar beneden zakken in een squat. En dan duw je jezelf weer omhoog. Dat wordt je eerste oefening. Yes, in 3, 2, 1, go. Yes, heel goed. We gaan elke keer 45 seconden werken. En dan heb je 15 seconden je wissel naar de volgende oefening. Heel goed, en blijf goed druk zetten. Als je dat niet doet, dan val je allebei om. Dat is niet goed, hè? Heel goed. En doe je deze workout dus nu in je eentje, zorg dan dat je gewoon normale squats doet, hè? Yes, heel goed. Ik heb aan 20 seconden nog. Yes, hou vol. Ik heb aan, duw uit je hielen, knieën naar buiten. Een paar seconden. Heel goed. Bijna rust. En ontspan. Yes. Oep. Nou, dat dus. Schud lekker los. Je volgende oefening. Kom je tegenover elkaar staan. 1 been achter in een lunge. En als je naar voren komt, tap je je voeten aan. Yes. Ready? Komt-ie aan. Go. Yes. Achter. Tap voor. Achter. Tap voor. Heel goed. Grote stap naar achter. Je knie goed richting de grond. Netjes. Yes, we gaan 1 been goed verzuren. Heel goed, hou vol. Lekker bezig. Heel goed, kom aan. Over de helft van deze werkronde. Goed, spanning op je buik, hou vol. We gaan steeds harder schoppen. Goed, heel goed. Bijna rust. En ontspan. Oké, volgende. Komt er 1 iemand in een elbowplank. En de tweede persoon gaat erop lopen. Dus die komt ook in een plank. En je loopt erop. En je komt weer naar beneden. Klaar voor? Spanning op je buik. Go, kom maar. Loop naar boven. En loop weer terug naar beneden. Heel goed. Uiteraard. Optie. Voor allebei de personen op de knieën, mag ook. En wil je niet lopen, dan tap je gewoon om en om je hand aan op de andere persoon zijn rug. Heel goed. Netjes, hou vol. Kom maar. Wij krijgen het al warm en zwaar. Hou vol, hou vol. Bijna. En ontspan. Oké, rust. Je komt tegenover elkaar in een plankpositie. Handen in de grond, tenen in de grond. Hier vandaan ga je overdraaien naar side plank. En tap je die handen aan. En datzelfde doe je naar de andere kant. Yes, go, kom maar. Sorry, een beetje hangen. Ik maak het goed met je. Yes, heel goed. Kom aan. Draai goed open. Schouders boven elkaar. Spanning op je buik. Maar ook een beetje op die billen, hè. Je wilt dat die heupen hoog blijven in die side plank. Heel goed. Hou vol. Kom aan. Bijna weer.
naar je wissel. En ontspannen. Heel goed. Je gaat die oefening van net omwisselen. Dus de ander komt in een elleboogplank. Goed spanning op je buik. De ander gaat lopen. Weer op en weer naar beneden. Yes. Ready? En go. Yes, kom maar. Heel goed, kom aan. Vergeet niet die optie als je hem nodig hebt. Op je knieën. Of alleen maar tappen. Maar het belangrijkste, spanning op je buik. Vang die kracht op. En diegene die, ja, overop je loopt. Zeker. Heel goed, kom aan. Hou vol. Knijpen, knijpen in die billen, in die buik. Kantel die bekken een beetje. Come on. 10 seconden nog, 10 seconden nog. Pikkelen. Netjes. En ontspannen. Heel goed. Kom staan. Oké. Net hadden we die lunge. Met je rechterbeen achter. Nu met je linkerbeen achter. En dan tap je weer aan de voorkant. Yes, haal adem. Ready, go. En tap. Heel goed. Hartslag is al een stuk hoger als in het begin. We krijgen het warm. Netjes. Come on. Zak recht naar beneden. Grote stap naar achter. En als je een beetje staat te wiebelen, geef niet, hè. Spanning op je buikspieren. En het belangrijkste, zorg dat je die voeten ietsje breder zet. Heel goed. Dus hoeven niet achter elkaar. Een beetje meer ruimte, sta je net wat stabieler. Heel goed, kom maar door. 10 seconden voor je rust. Je langere rust. Voordat we naar ronde nummer 2 gaan. Kom maar, nou vol. Ontspan. Oké, haal adem. Dan gaan we straks door naar ronde nummer 2. Oké, ben je klaar voor ronde nummer 2? Je eerste oefening van je tweede ronde wordt een squat row. Je komt staan tegenover elkaar, handen in elkaar. Hier vandaan, de ene maakt een squat. En op het moment dat de ander naar beneden komt, trek je hem in een row. Dat gaat dan worden. Ready? In 3, 2, 1, go. Squat, row. Squat, row. Heel goed. Yes. Trek goed je elleboog naar achter. En goed diep zakken in die squat. Yes. Netjes, hou vol. Heel goed. Duw die knieën een beetje naar buiten, billen goed naar achter. En spanning op je buik, hè. Zo'n hakken vragen dit. Heel goed, come on. Netjes. 15 seconden nog. Come on, bijna weer je rust. Eigenlijk je wissel naar je andere oefening. En ontspannen, heel goed. Oké, volgende. In het verlengde van elkaar. Je gaat 4 keer boksen. 4, 3, 2, 1. Dan shuffle je om elkaar heen. En weer 4, 3, 2, 1. Hold it. Ready? Komt ie aan? Go. 4, 3, 2, 1. Shuffle. Heel goed. 4, 3, 2, 1. Shuffle. Netjes. Hartslag een beetje omhoog. Heel goed. En maak hem een beetje groot, hè? Niet kleine rondjes. Maar gebruik bijvoorbeeld net zoals wat wij doen, een mat, zodat je hem echt groot moet maken. 4, 3, 2, 1. Heel goed. Come on. In die boxbeweging. Lange armen. Hard stoten. Heel goed, hou vol. Bijna. Bijna je wissel. En ontspannen. Oké. Eerste persoon, komt liggen in een hip bridge. Tweede persoon, handen op de knieën. Gaan dips maken. Elleboog naar achter. En dan stek je er weer uit. Klaar voor? Ready, set, go. Kom maar. Dip en naar beneden. Yes, en persoon nummer 1, die blijft gewoon in die hold. Heel goed, kom aan, hou vol. Netjes. Hang in there. Heel goed, hou die borst op. Schouders laag. Netjes. Come on. Je kan hier net zo snel werken als dat je wil, hè? Ja, als je, net als Sharon, in de bridge ligt, dan heb je vrij weinig snel of langzaam te werken. Dan is het gewoon volhouden. Houd een
knallig. Maar als je bij mij in de dips bent, langzaam of snel, mag allebei. Come on. Hou vol. Heel goed. Ontspannen. Oké. Je mag allebei komen liggen. Voeten in elkaar, tegen elkaar. Wat gaan we doen? Naar achter. En daar vandaan tap je al naar elkaar toe. Voor een sit-up. Yes. Maak je klaar. Spanning op je buik. Ready. Go. Kom maar. Tap. En terug. Tap. En terug. Heel goed. En hou ook de hele tijd spanning op je buik. Hè? Ook als je terug gaat. Hou jezelf tegen. Netjes. Come on. Heel goed. Hou vol, hou vol. 20 seconden nog. Yes, hang in there, hang in there. Je laatste 10. Come on. En ontspan. Oké, wij gaan omwisselen. Want nu ga ik in de hip bridge. En dan doet persoon nummer 2 die dips. Yes. Dat wordt hem. Ready? Go. Kom maar. Heel goed. Heel netjes. Heel goed. Zoals Sharon doet, goed die ellebogen naar achter duwen. Yes. En duw uit die handpalmen omhoog. Hè? En wanneer je in die bridge zit, duw die heupen omhoog. Knijp in die billen. Je heupen richting het plafond. Heel goed. Kom aan. Volhouden. Knijp in die billen. Duw die hielen in de grond. Heel goed. Hang in er. 10 seconden nog. Come on, come on. Lekker bezig, Sharon. Come on. En ontspan. Heel goed. Kom weer staan. We gaan weer naar dezelfde oefening als oefening nummer 1. Die squat row. Maar nu met je andere hand in elkaar. Dus hier vandaan weer squat. En wanneer je omhoog komt, in die row. Ready? Set. Go. Kom maar. Squat. Row. Heel goed. Come on. Dit is alweer je laatste oefening van ronde nummer 2. Hierna mag je weer even ademhalen. Doe wij het ook. Heel goed. Netjes, hou vol, hou vol. Heel goed. 15 seconden nog. We hebben er ook een goed tempo in zitten bij. Heel goed, kom maar. 5 seconden. En ontspan. Heel goed gedaan. Halve adem, neem een slokje drinken. En dan gaan we door. Straks naar ronde nummer 3. Oké, je derde en dus je laatste ronde. Je volgende oefening. Voor persoon nummer 1 een squat hold met hoge armen. En persoon 2 gaat een high knee run doen. Knieën tegen de handen aan. Ready? 2, 1, go. Heel goed. Ook hier weer 45 seconden werken. 15 seconden wissel. En hou vol, hè? Je mag tegen je partner zeggen dat die armen wat hoger of juist wat lager mogen. Dus zoek je eigen level. En doe je deze workout nou alleen? Dan doe je of een high knee run of een squat hold. Volg of mij of Sharon. Heel goed, kom aan, hou vol. Oef, hartslag meteen hoog. Lekker hoor. Kom aan, 10 seconden nog. Heel goed, hou vol. En ontspan. Volgende. We gaan om en om werken. Yes, handen bij je schouders. Squat. En duw omhoog. En zoals je ziet, om en om. Ready? Adem in. En go. Squat. Up. Heel goed. Oké. In die squat. Billen naar achter. Spanning op je buik. En als je merkt dat je stiekem bijna tegelijkertijd gaat werken. Pas dat tempo aan, hè? Heel goed. Netjes. Je mag elkaar een beetje uitdagen. Je mag sneller proberen te gaan.
Even kijken of je poppen dat lekt. Dat lukt. Heel goed, come on. Netjes. 10 seconden nog. Come on, hou vol. En ontspan. Oké, de eerste oefening, maar dan omgedraaid. Dus de eerste persoon squat hold knietjes. En de ander een high knee run. Ready? Haal adem. Zorg dat je goed staat. Go, kom maar. Heel goed. Oké. Yes. Goed, tegen die handen aan. Knieën omhoog, spanning op je buik, spanning op je billen. Duw die knieën een beetje naar buiten. Heel goed, hou vol. Heel goed. Come on. Netjes. We gaan weer flink zeven vandaag. Come on, hou vol, hou vol. Netjes, hou vol. Je bent er bijna. 10 seconden. Laatste 10 seconden. Hou vol, hou vol. Bijna. En ontspannen. Oké, eerste persoon gaat naar de grond. En gaat een hand release push-up maken. De tweede springt er overheen. En fast feet als die push-up omhoog komt. Fast feet. En jump er overheen. Klaar voor? Go, kom maar. Omhoog. En jump. Wil je nou niet springen? Dan mag je ook gewoon lopen. Hè? Dan stap je er gewoon overheen. Dat is ook helemaal oké. Netjes. Come on. Hou vol. Yes. Heel sterk bezig, Sharon. Come on. 10 seconden nog. 10 seconden nog. Come on. Bijna rust. En ontspan. Volgende. Die wordt leuk. Kom liggen. We gaan naar een hip bridge. Op je rug. Voeten tegen elkaar. Hier vandaan. 3, 2, 1. Duw jezelf omhoog. Die wordt leuk. Maak je klaar? Go, kom maar. Op en terug. Nog een keer. Omhoog en terug. Heel goed. Netjes. En ben je nu alleen? Doe je gewoon een normale hip bridge, hè? Zorg dat als je met z'n tweeën bent, dat je goed kracht hebt tegen elkaar aan. Knijp in die billen. Heel goed. Come on. Netjes. Omhoog. En weer terug. Omhoog. En weer terug. Heel goed. Come on. Het is wiebelen hier. Maar dat geeft niet. Come on. Hou vol, hou vol. Ah. En ontspan. Oké. Dezelfde oefening als net. Eentje doet een hand release push-up. En de ander springt er overheen. Heel goed. Push-up. En die. Ready? Komt-ie aan. Go. Jump. En omhoog. Heel goed. Goed spanning op je buik. Netjes. Hou vol. Ook hier net zo snel werken. Als dat je zelf wil, hè. Heel goed. Zure armpjes. Come on. Je bent er bijna. 10 seconden nog. Heel goed. Oké. Okay. Nog één klein stuk finale petto. Ontspan. Laatste 45 seconden. Je afterburner. Mountain climbers. Handen en tenen in de grond. Knieën richting je borst. Yes, ben je er klaar voor? Ready, set, go. Come on. 45 seconden. Handen onder je knieën. Spanning op je buik. Goed, hou vol. Hou vol. Yes, 30 seconden nog. Hang in there. Come on, dit is je laatste. Hou vol.
zwaar. Nu is dit wel. Topper. Hou vol, 10 seconden. Bijna. Nog 3. Ontspan. Heel erg goed gedaan. Hard gewerkt. Vond je dit nou leuk? Zorg er nou voor dat je zeker Sharon haar kanaal ook even bekijkt. Want daar staat nog een partner workout met ons samen op. Doe die zeker mee. En dan zie ik je bij die workout. Doei!